De totale skeer door de oplichters rint al op naar €1 miljoen. Ze had tientallen zaken duperen. In Friesland zijn ook nou 3 meubelzaken en 1 kledingzaak het slachtoffer worden. Er wordt via internet besteld. En vervolgens wordt dan via de e-mail een betalingsoverschrift naar de betrokken bedrijf gestuurd. Waar het soort van over keurig netjes betalen. En je kan het spul wel overleveren aan een couriersbedrijf die vervolgens de spullen ophelt en meeneemt naar een plek ergens in Nederland. Het overschrift blijkt vals te wijzen en de duperen had geen gewot meer en geen yield. Het gaat naar een opslag ergens in het land en vervolgens wordt het weer terugverkocht. Ja, en daar zijn we op dit moment nog aan te zien hoe die lijnen al rennen. Maar we zijn op dit moment landelijk, ben mijn collega's daar maar aan de gang om hier achter te komen wat je nou precies achter zit. Meubelzaak Scenario in Ljouwert is nou net duperen door de oplichtersbende, maar had in het verliezen wat te krijgen hoor maar net betalende klanten. Wat doe je hem erom om vat te komen dat je hem oplichten wordt? Ja, wij werken met iDeal. Dan wordt het direct op de rekening gestort. En zo niet, dan leveren wij ook niks af. En is dat iets wat je hem leert, hebben we toch ondervindings van in het verliezen? Ja, in het verleden natuurlijk wel ervaringen na zoveel jaren. En op dit moment, in deze tegenwoordige tijd, kan het helaas niet meer. Zonder een betalingssysteem als Ideal of PayPal riet de politie het ondernemers sterk aan om zaken op te sturen zonder dat wist is dat het geld oormaken en binnen is. Dat is puur als je eerst betaalt, dan lever je. Dus goed checken van of de betalingstransacties goed voor binnen en dan pas het spul overleveren. Vertrouwt men het net, gewoon net aan. Net alleen nog meubel- of kledingzaken worden de dupe van de oplichters. Ook de couriersbedrijven die de bestelde zaken bezorgen moeten, kunnen naar de Sint een fluitje.